De horeca mocht maandagmiddag eindelijk weer opstarten. Na een gedwongen sluiting van 11 weken zaten de eerste gasten om 12 uur weer op het terras. Dat zorgde voor lachende gezichten bij de horecaondernemers. Een heropening in een hele nieuwe werkelijkheid. We zijn natuurlijk ontzettend blij dat we weer open mogen. En dat is voor heel Venray en voor heel Nederland geweldig dat de horeca weer open mag. Maar we hebben wel met heel veel nieuwe dingen te maken. 1,5 meter tussen mensen proberen te houden. Mensen die met een app gaan bestellen in plaats van gewoon gastvrij ontvangen worden en heel vriendelijk kunnen bestellen bij ons. Allemaal een stukje nieuwe werkelijkheid waar we nu mee te maken hebben. Ja, echt super. En het was geweldig. Vanmorgen om 12 uur stonden de mensen echt allemaal te wachten hier, 5 voor 12. En het ploft in één keer neer. Het is echt geweldig na zo'n lange tijd weer te mogen draaien. Ja. Het is natuurlijk wat anders, maar het is wel echt leuk. Ja, je vertelt iets over de app, hè? Open Horeca heet die. Hoe werkt het precies? Ja, ik ben samen met Koen Hendricks van Forward, het Horst, aan de slag gegaan om een app te ontwikkelen. Ik had het idee van, nou, als we dit plein nou eens open gaan gooien en niet alleen voor goesting beschikbaar maken, maar ook voor de bedrijven om me heen, is het dan mogelijk om met een QR-code je tafel te bepalen en vervolgens te bestellen bij de zaak hier. Nou, dat was er nog niet. Je kunt wel met een QR-code bestellen bij andere bedrijven, maar nog niet dat hij dan bij verschillende bedrijven met verschillende netwerken, met verschillende kassystemen binnenkomt. Dat hebben we gebouwd. En dan zijn we hier in Venray nou vandaag, dit is de ontgroening ook voor open horeca. Ja, dus kun je hier op het terras bij verschillende zaken bestellen? Ja, je gaat zitten, je scant de tafel, dan krijg je de menukaart te zien van de zaken die op dat moment open zijn. Nu zijn dat Tikkie Anders, Steaks en Goesting. En dan kun je bij die zaak gaan bestellen. Maar straks als 5 uur Tikkie Anders dicht gaat, dan valt die menukaart weg. En dan blijven de andere menukaarten over. En wat leuk is om te vertellen, achter jullie staat hier Vice Versa. Die gaan vanaf morgen ook meedraaien in de app. En dan kun je zakjes voorpret bestellen. Dan kun je een zakje met rijstfolders bestellen die je dan hier alvast lekker van kunt genieten en een reis kunt uitzoeken naar keuze. Ja, wat is er bij jullie allemaal veranderd? Normaal is Pinksteren echt bij ons ook een cafédag. Dus vanaf een uur of 4 zou het café eigenlijk al vol lopen. Dan zou de muziek aangaan hard. En dat missen we nou allemaal. Alles zit gewoon echt buiten. Binnen is helemaal leeg. Dus echt het café Hulsman, dat is voorlopig echt nog weg. En we hopen natuurlijk wel dat dat snel weer terug mag komen. Ja, er staat wel een flinke tent bij jullie voor. Dat is ook niet voor niks, denk ik. Ja, die overkapping, dat is toch wel heel wat moeite geweest om die neer te zetten. Maar we kunnen dan toch iets meer plaats creëren. Binnen kunnen we net 28 man kwijt. En dan kunnen we onder de overkapping kunnen er ook mensen reserveren voor de lunch en voor het diner. Dus hebben we net iets meer plek. En vandaar die overkapping. Het is een beetje alsof je open gaat tegen beter weten in. Want je weet dat het nog steeds wel moeilijk is om je zaak op poot te houden met hetgeen wat we nu aan het doen zijn. Maar we mogen weer. En dat gevoel van we mogen weer, die spanning. Ik zit in verschillende appgroepen met horecaondernemers, zowel uit Venray, maar ook uit de regio en uit heel Nederland. En iedereen heeft gevoel, jongens, we mogen weer. Die spanning, de thrill, de gezonde spanning zit er in ons lijf en we mogen ons vak weer uitoefenen. En daar zijn we denk ik allemaal ontzettend blij mee. Ja. Is het voldoende? Nee, dat is eigenlijk niet. We draaien en we zijn blij dat we weer ons vak kunnen uitoefenen natuurlijk. Maar we halen bij lange na de omzetten niet die wij als Hulsman gewend zijn. Dat komt natuurlijk omdat het café weggevallen is. Maar ook het hotel ligt helemaal plat. Dat moeten we ook nog helemaal opstarten. Dus het is leuk dat we bezig zijn, maar nog lang niet op het oude niveau waar we heen moeten gaan. Dus, ja, en ook voor de mensen zelf hebben best wel wat verantwoordelijkheid. Hè? Ik bedoel, je moet je wel netjes in de regels houden. Ja, ik merk nu al, en het is nu volgens mij 1:30, 2 uur. Ik heb net al 2 keer eigenlijk in moeten grijpen dat je eigenlijk ziet dat mensen toch al heel gauw geneigd zijn, zeker als het vriendengroepen zijn, of dat ze na een paar biertjes, want hebben er vanaf 12 zitten de meesten al op het terras, dat je toch al ziet dat ze dichter bij elkaar gaan zitten en dat je al een stukje moet gaan handhaven erin. Dus het is wel iets hoe dat gaat worden als ze eigenlijk nog meer gedronken hebben, aan het eind van de dag bijvoorbeeld. Ja, dus jij doet ook eigenlijk een beroep op mensen van gedraag je, gebruik je verstand. Het is een eenmalige kans. Ja, we hebben onszelf ermee. Als het nou weer mis zou gaan, dat is voor niemand leuk. Voor ons niet, maar voor de mensen zelf ook niet. Dus het is echt, de mensen zelf zullen ook zich vooral aan de regels moeten houden. Maar één ding, gebruik je gezond verstand en zorg ervoor dat je je goed voelt en gezond bent voordat je naar het terras komt. Dat is het allerbelangrijkste voor elkaar en voor onze medewerkers.